toen ik heel klein was, zat ik ook allemaal kipwolken te bouwen. En dat werd uiteindelijk van, oh, nou, daar kan je dus ook een baan van gaan maken. Ik ben Kenan en ik studeer dieren in de duurzame samenleving. Ik wilde eigenlijk eerst met dieren gaan werken. Toen dacht ik van, maar welke dieren wil ik dan gaan verzorgen of waarmee wil ik me bezig gaan houden? Dat is eigenlijk het meest, denk ik, het aantrekkelijkste van deze opleiding, omdat je zoveel kanten op kan. Het is heel breed. Je kan iets met dierenvoer gaan doen, je kan zelfs in de gemeente gaan werken of je ouders bedrijf overnemen. Dus je leert af en toe wat ondernemen, je doet wat met computerprogramma's, maar je zit dan ook buiten omdat je dan bijvoorbeeld naar het voer moet gaan kijken van de dieren of bijvoorbeeld een bodemonderzoek of dat de grond wel geschikt is om bijvoorbeeld koeien te houden. Leukste vond ik toch de bedrijfsbezoeken die we dan doen. Want dan ga je echt naar de boer toe en dan maak je mee hoe het daar echt zit. Ik vind de docenten tot nu toe echt geweldig, want ze helpen. En de meeste zitten ook zelf ergens anders te werken. De ene is een dierenarts, de ander helpt een bedrijf, doet onderzoeken ervoor. Dus dan heb je ook heel veel contact met iemand die in het werkveld werkt.